Goedenavond, het is zondag 3 oktober. Een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een klein feestje in Drijschoor. Het fietspad naar Schuddebeurs, de route naar Zierikzee, gaat er komen. Na een strijd van meer dan 20 jaar. Jarenlang hebben wij ons best moeten doen om hier het voor elkaar te krijgen. Dat een fietspad wordt aangelegd. En nu gaat het eindelijk gebeuren. We hebben groen licht gekregen. Het actiecomité kreeg het goede nieuws vrijdag te horen. Wij vielen bijna van onze stoel af. We konden het eigenlijk niet geloven. Er zijn ook wat tranen gevallen. Wij waren echt euforisch. We zijn zo blij dat het eindelijk dat het gelukt is. Hè? Dat pad komt er. Wat gaat dat betekenen met name voor de jeugd van Drijschoor? Veiligheid. We hebben natuurlijk generaties lang kinderen die hier naar de middelbare school gaan. Mijn zoon die zit in groep 8, dus die gaat volgend jaar beginnen. In Zierikzee? In Zierikzee. Nog even nog niet. Maar op een gegeven moment kunnen ze natuurlijk gewoon veilig naar school fietsen. Want nu is het 7 kilometer slingeren over een dijkje? Ja. Nou, de beelden spreken voor zich. Hè. Al het verkeer wat langskomt hier. De landbouwverkeer, maar ook het gewone verkeer. Het is natuurlijk de laatste jaren allemaal toegenomen. Dus ja, het is heel fijn als het straks veilig kan. Want ja, als moeder hou je ook je hart vast. In 2024 wordt begonnen met de aanleg van het nieuwe fietspad. Goedemiddag, SMWO met Ghislaine. U heeft een vraag over meedenkers. Zeeuwen die niet goed weten waar ze met hun zorgvraag terecht kunnen, mogen gratis hulp inschakelen. Maar volgens gemeenten en betrokken zorgorganisaties weten veel mensen dat niet. Daarom zijn ze nu samen een campagne begonnen. Meedenkers Zeeland. Dat kan gaan over geldzaken, problemen thuis. Zodat ze geholpen kunnen worden bij eenvoudige vragen. Zoals bijvoorbeeld het invullen van een formuliertje. Of misschien als ze een moeilijke zin in een brief van de gemeente of zo niet begrijpen. Dat even iemand met ze meedenkt en ze daarin helpt. Dit kan een vrijwilliger zijn of iemand met professionele ervaring. Betrokken organisaties hopen dat Zeeuwen met zorgvragen er meer gebruik van gaan maken. Om ze op de goede weg te wijzen in zorgland. Want er zijn zoveel regels en dingen die gelden en ook regelmatig weer veranderen dat het heel lastig is. Je zou het niet zeggen, maar deze muurtjes zitten vol met leven. Landschapsbeheer Zeeland heeft er wel 25 soorten korstmossen ontdekt. Het gaat om muraltmuurtjes, oude zeeweringen die nog op verschillende plekken in Zeeland te vinden zijn. Zoals hier bij de Plompe Toren op Schouwen-Duiveland. Wat ziet u nu? Nou, ik zie een mooie structuur, een soort mintgroen met, hoe zou je dit omschrijven? Kleine schoteltjes die donkerbruin zijn van binnen. Het vormt een heel landschap. Als je het zo van een afstandje bekijkt, denk je, wat groene aanslag. Dat hoort bij zo'n oud muurtje. Ja, dat denk je in het beste geval. Er is zoveel meer gaande daar. Hè? Als je weet dat het een samenlevingsvorm is van verschillende soorten organismen die normaal gesproken niks met elkaar te maken hebben. Wat voor soorten zitten hier nou op? Hier zitten heel veel verschillende soorten op. Misschien een stuk of 10, 15 op dit stuk waar we nu naar kijken. De meeste zijn verschillende typen dambotjes, dooiermossen bijvoorbeeld. Citroenkorsten zitten hier ook. Verschillende soorten zeg ik. Maar er zijn veel soorten kosmossen met veel grappigere namen en die gebruiken we ook richting kinderen bijvoorbeeld. Vliegenstrontjesmos is mijn persoonlijke favoriet. Dat vind ik geweldig. Het geeft eigenlijk het beeld van wat men zag toen men ze voor het eerst tegenkwam. Hoe noemen we deze? Nou, vliegenstrontjesmos. En voor het sportnieuws gaan we naar Stefan Nijpjes. Ja, het was natuurlijk het weekend van de kustmarathon. En de wedstrijdmarathon op zaterdag kreeg dezelfde winnaars als in 2019. 2 Zeeuwen, Samantha Luitwieler uit Vlissingen en Tim Pleiten uit Vlissingen. En wat was het spannend in de herenwedstrijd. Een verschil tussen de nummers 1 en 2 van slechts 7 seconden. In de duinen al een paar keer moest ik hem bijna laten gaan. Maar ja, je wil gewoon niet verliezen. Maar hij probeerde het ook, maar hij liep ook niet weg. Ik denk, daar moeten we gewoon wachten. En ik dacht, als je dan hier naar beneden draait, heb je snelheid. En ik denk, daar moet ik niet meer opgeven. Gewoon blijven gaan.
Straks in Omroep Zeeland Sport een terugblik op de wedstrijdmarathon. In de uitzending ook aandacht voor de start van de waterpolo-competitie. De Zeeuwse kust uit Vlissingen wint in de eerste wedstrijd met 9-6 van een concurrent, van DZT uit Deurne. En dat is een prima begin van het nieuwe seizoen. Ja, lekker om de competitie te beginnen met een overwinning op een ploeg waarvan je weet dat hij ook bovenin de competitie gaat meespelen. Dat en meer zometeen in Omroep Zeeland Sport. Het regenfront dat gistermiddag bij ons kwam, kreeg van het zuiden uit een nieuwe impuls. En de enige kleur in het beeld was op het land te vinden. Het was regen, regen, regen tot in het begin van de middag. Er viel sinds gistermiddag op veel plaatsen zo'n 30 mm. En we hadden het gezegde dat als er bellen op het water drijven, je dan nog veel regen gaat krijgen. Maar er zijn inmiddels een paar opklaringen en die breiden zich uit. Wel is er in de kustgebieden vannacht kans op een bui. De minimumtemperatuur vannacht is 9 tot 12 graden. Morgen zitten we in de opklaringen, brede opklaring ook, en aan zee valt misschien een enkele bui uit de stapelwolken. Landinwaarts is het droog en het wordt ongeveer 15 graden. De wind is overdag matig tot vrij krachtig en aan zee soms krachtig uit zuidwest tot zuid. Dinsdag is het een beetje guur door een nieuwe depressie boven Engeland. Er zijn dinsdag perioden met regen met af en toe windkracht 6, maar zo nat als vandaag zal het niet zijn. Woensdag is er bij een stevige westenwind nog kans op enkele buien. Daarna wordt het droger met meer zon. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Straks is nog het uitgebreidere sportnieuws in Omroep Zeeland Sport. En voor nu alvast een hele fijne avond.